gaan buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeien alweer en welkom bij Radio 1 Hoorn. Het is 24 december en dat houdt in dat we hier lang bij je binnen. Vanaf lieke nog een uur schakelen we oor naar de Nederlandse hervormde kerk in mijn naam, van waar wij de Christnachtdienst rechtstreeks uitsturen. Daarvoor een oren Christmuziek bij Herze Terpstra en van zo'n 8 het programma Hans & Co. Maar nou eerst aflevering 8 van Net Vergeten. Vlieden weken hebben wij praten over de Duitse maatregels in de bezettingstijd. Jongens zullen we het hebben over bombardementen. Het Vleenveld krijgt bij Massenwater de Duitse schildtijd grutter maken. En die uitbreiding zorgde ervoor dat de geallieerden in dat Vleenveld een doel zagen om te vernietigen. Dat de bom vanuit de Engelse vliegtuigen net altijd delkam werd het mast, hebben zeker de inwoners van Massum en omkrieten ondervinden matten. Maar ook in oren plakken in de gemeente het beeld in mijn naam kwamen in onrekking met bombardementen. Zo wie er in de Vrouw Worster Zuidhoeken een schijnvleenveld dat doelwit weer de koer van de Engelsen. Aflevering 8 van Net Vergeten dus over bombardementen. In de bezettingsjaren waterboppen Nederland drokvlein. Net alleen nog rond de geallieerde onvleenroutes door Rusland, maar het Nederlandse grondgebied wie ook een wichtig doel van de geallieerde luchtmacht. De aanvallen hielden als doel de vernietiging van de vijand wichtige installaties en de ontasting van het moreel van de Duitse bevolking. Hoewel deze doelen net bereikt waren, betekent het wel dat de krachtsverhouding in de lucht in het voordeel van de geallieerden verloren. Deze operaties waren uitgevoerd net zijn steende zware verliezen. Alleen al aan de geallieerde kant kwamen er 20.660 Britten en 4200 Amerikanen om. Om er bij 10.000 burgerslachtoffers winnen er in Rusland te betreuren. Friesland lag voor de geallieerden op een onvleerroute naar Duitsland. Om de geallieerde vlechten te belemmeren, stationeerden de Duitsers in Ljouwert een wichtig onderdeel van de Luftwaffe. In plaats van het Lietse Vleenveld in Ljouwert kwam de Vliegerhorst. Daar kwamen wichtige radarinstallaties in de provincie in het bezitje van een Duitse kant om Noord-Duitsland te beschermen. Een gevolg daarvan van Friesland wie een groot daalstwatte vleentuigen en ook van een aantal geallieerde bombardementen op en rond de Vliegerhorst. De oorlog zoals een protte Nederlanders die in september 1944 ondervinden zoenen, wie dan ook de luftoorlog, machine vertjustering, luftalarm, een monigte om pamfletten uit de lucht en oorzaken als thee, chocolade en sigaretten. In de studio Joen Treijengassen. Ruud Tadema, bijna op 19 mei 1922 in Vrouwbuurt. Tadema wie lid van de luchtbescherming en als zodanig beleefde hij bombardementen op zijn manier. Daarnaast wie Tadema, met zijn kennis van de Duitse taal, een ideale spion voor het verzet. Tadema moest contacten lezen met de Duitsers op het Schijnvleenveld in de Zuidhoeken en op die manier wichtige informatie trospieren aan het verzet in de persoon van Dr. Elzinga. Siebe Hoogland van 28 januari 1910 werden in de oorlog op een borkerij krekboeten bitgemolen. Door het belang van de Duitsers bij Ljouwter Vleenveld moest Hoogland met zijn familie uit de borkerij. Zij kreeg een plak bij de familie Wartena. Hoogland had ziel geweest van het bombardement op Dijksterhuizen op 11 september 1944. De verschrikkelijke gevolgen van dat bombardement kenden hem nog maar heel goed herinneren. En Gerrit Hager is bijna op 24 november 1908 in bid gemolen. Ook Hager had het nodige beleven met de bombardementen en zeker met de gevolgen ervan. Na het bombardement op Dijksterhuizen werd hij inschakelen bij het bergen van de slachtoffers. Goeien alle drie, welkom in de studio. We praten hier over bombardementen en de gevolgen daarvan, maar laten we eerst een beetje nader in de kunde komen met wat je hem dienen in de tijd van de oorlog. Tadema, jou werken in de oorlog bij drukkerij Hoekstra, wat dien je daar? Ik was de jongste bediende. Ja, jongste bediende, ja, dat had je toen nog, hè? Ja. Ja. En jou studeerde Engelse, Franse en Duitse handelscorrespondentie. Ook al. Ook al, ja. Ja. Ja, dat houdt in dat je niet jongste bediende blijven wouden, maar dat er wat aan gebeuren. De combinatie van die taal, met name de Duitse taal, het jou zeg maar toch wat dichter bij het oorlogsgebeuren bracht, hè? Nou, kijk, ik had de Muller, die had ik ook achter de rug. Hè? Ja.
En daar had ik ook al een mondje vol Duits leerd voor zelfs. En dat heeft mij gebracht dat ik daar al een beetje jeuzelen kon tegen die mensen. Precies, daar Ja. praten we straks over verder. Dan ga ik naar Hoogland. Ja, je bent een boer, hè? De boerderij is hier vlakbij het Vleenveld. Hier al in de gaten, op dat moment door de oorlog uitbreekt, dat wat een gevaarlijk plakje weer. Nou, eerst net, wij zijn getrouwd, krijgt voor de oorlog. En door dat vliegveld zit weer er al weer een hele aardigheid, want ik kwam dan van de KLM van Amsterdam, kwam dan gewoon. En toen, ja, startte gewoon, wat oorlog, het was onkondigen dat het zo net goed komen. En toen wij dan mei 40 de oorlog in het land inkregen, toen dacht ja, wat wil worden. Maar wij nu een oorlog mooi maken gingen, kon je de verschrikken echt net van het jaar terug groeien, dat doet alles voorbij weer. Ja. Maar dat weer, denk ik in het begin van 40, toen weer er een stuk loon, dan net zo'n 4 miljoen, weer een vlaagsloon, er weer een hele grote koeling en een oude arbeider, soort stukje, die rond al in het loon had en die kwam daar voorbij en die zei dan hele grote koeling. Hij dadelijk waarom naar zijn baas daar, wat naar zelf, hij zei, ja maar er bij de vlaag komen dat wat er gebeurd is, er zit een hele grote koeling. En achterna bleek er weer een bom vallen, maar dat weer eerst nog wat allenijs. Maar er staat gewoon door de Duitsers voor de grond kregen. Er waren vliegveld, dat doen misschien een 80 hectare weer. Dat waren de slechten tegengehoord en uitbreiden. Maar smalspoor en ze via de zon door de woorden om, maar goederentrein waren radio-line op het vliegveld daar. En die slechten waren tegengehoord en ze breiden uit als een steen die het water gooien, dat steeds maar weer terugborrelen. Ja, dat geeft mij puin van wat er in Rotterdam kapot gaat. Wist je dat? Die vliegbasis, dat we uit de startbaan op net, de heer Tamega, die weer boerde bij het vliegveld, die broekte er tegenrijden voor men. Maar door de Duitsers, die woonden natuurlijk startbaan van beton en steen erin. En er wilde beredeneerd worden dat door Rotterdam weer bebombardeerd. En dat punt moest er ook worden. En dat hij wilde beweren, al je maar spoorwijn onhalen naar de startbaan. En die hadden tot en met verlengd en breder gemaakt, dat zij daar maar het Zwitserse materiaal komen kon landen. Ja, ging even naar Hager. Je wie een rappelhandelaar, dat beroep, want jij niet bij de voedselvoorziening, die had jou eerst in het begin van de oorlog al even in de handen van de Duitsers houden, hè? Ja, helemaal. Ja. Ja, ik heb verschillende papieren door dit Jildo in. Hè? Ja. En daar kwam bij, ik de auto nog in, die bleef bij mij intact, dat die geen warm kregen. Komen we straks nog even over te praten, maar die auto die speelt nou een wichtige rol. Oh ja. Maar dat feit dat je bij de voedselvoorziening was, daar mocht je blijven, hè? Ja, zeker. Ja. Ik heb die papieren nog. Ja, hè? Ja. Voelde wat te handelen trouwens nog? Jawel. Ja, ik voel heel veel te handelen. Zo, die rappel die de meesten krijgen kon op die bon, nou dat weer een beetje beter als vee voor, no? Ja, zo weer gewoon. Ja. En nou, wij zitten daar midden in die rappelhoeken, dat ik bij iedere boer weer rappels krijg, en volk houden. Ja. Dus volop. Ja, dat is duidelijk. En ja, het ging om mijn meest, nou, doe ik. Ik nog om mijn meest, hè? Toch wel. Ja, nou. Ja. Dus dat is nooit verhoord eigenlijk. Dat is nooit verhoord, nee. Goed, dan weten we een beetje van wat je hem dient en wat je hem verstien in die tijd. Ja. Dan ging ik even rond naar Tadema. Ik wil het even hebben over dat schijnvliegveld. Dat lag dus in een Frabuurster Zuidhoek. Ja. Wat wist je van dat vliegveld? Wist je bijvoorbeeld wanneer het aanlaaid was, wat het voor functie had? Nou, kijk, het is zo geweest. Ik was eerst bij de luchtbeschermingsdienst. Ja, daar ben je ook bij geweest. Ja, en toen op een nacht moesten wij lopen. Schelde van Jelgerhuis en ik, die waren bakkersknecht bij Willem Poelstra. En toen waren wij op een gegeven moment op een fiets het dorp deur. En toen viel er bom in de Frabuurster Zuidhoek. Wij naar het hoofd van de luchtbeschermingsdienst om dat te melden. En dat was Sjouke Leb destijds. En Sjouke zei, nou man, je moet er maar even kijken hoe het gegaan is. Want dat er wat gebeurde, dan moet je even bijspringen. Hè? Wat even voor mijn duidelijkheid. Wat moest die luchtbeschermingsdienst nou doen? Nou valt er dus een bom. Ja. Wat was dan je taak? Wat moest je hem doen? Melden bij het hoofd van de luchtbeschermingsdienst. Goed, dat had je hem gedaan. Die zei van ga er maar heen. Ga er maar even heen te kijken of we ook verder maatregelen nemen. Ja. Toen binnen Schelde en ik weer op een fiets klommen. We binnen de Stinger Hoordieklands reden. En toen kwamen we op de Zuidhoekster Middelweg. En daar bij Boelstra, daar hadden ze de bommendel gegooid. Want daar zat toen al een Duitse post. Dat waren nou in juni, juli ongeveer. Dat waren dus Engelse bommen? Dat waren Engelse bommen, ja. Ja. Juist. En toen hadden ze vanaf die post hadden ze ook op dat vliegtuig schoten. En toen hadden ze de elektrische draden kapot schoten. En toen kwamen hij en ik eraan fietsen. En toen fietsten wij in die draden. En toen ben ik op een kop in de sloot geraakt. En toen kwamen die Duitsers er al hard al op. Wat wij daar moesten enzovoort.
Nou, en ik in mijn school dus ze antwoorden, dat vonden ze wel leuk. Toen zeiden ze tegen mij, dan moesten ze even weer komen. Ja. Nou, en toen ben ik naar huis toe gegaan, droge kleren aan. En wij hadden in vrouw Buurt het boodschappenhuis van dokter Elgersma van Oude Ziel. En toen ik dan in de loop van de avond thuis kwam, toen werd de dokter er ook. Hij zei tegen mij, als je een uitnodiging van je man krijgt, dan moest je er al even heen gaan. Hè? Even kijken hoe wat. En dan moest ze dus even bij mij komen. Nou, toen ben ik naar hem toe gegaan en toen ben ik drankjeloper bij hem worden. En zodoende hadden hij en ik direct al contact. Ja, die dokter Elgersma die zat dus zeer waarschijnlijk in het verzet. Dat wist hij al misschien toen nog niet? Maar... Nee, daar wordt ook nooit over gepraat. Nee. Daar wordt er niet een woord over gewisseld. Nee. Maar zodoende ben hij en ik met elkaar in contact komen wat dat betreft. Ja, precies. Ja. Ja, maar die koptelefoon wil je nog zeggen, want hij schuurt ook wat bij de microfoon aan. Zie je hem even recht nodig. Zo. Die dokter Elgersma die had jou dus wat op het paard zetten, zeg maar, van... Nou, wacht even, had hij daar wat bij die Duitsers komen kennen, daar op dat Schijnvliegveld, dat kan wel eens belangrijke informatie voor ons. Dat was de bedoeling van het verhaal vanzelf. Ja. Nou ja, en zodoende kreeg ik wat contact met die man en toen ben ik daar regelmatig geweest. Ja, ben ik daar regelmatig geweest. Ja. Dat is wel aardig, want je bent toen niks meer of minder aan het spion. Nou nee, maar zo worden dat door niet beschouwd werd. Nee. Het leek wel leuk en je praktiseert niet over die dingen. Hoe zag dat Schijnvliegveld er nou uit? Hoe dat eruit zie je? Ja? Ja, nou... dat waren allegaar lampjes. En daartussendoor daar liep een smaalspoortreintje, smaalspoorwekkie. En daar liep een dieselmotor op. En op die dieselmotor er waren 3 stangen gemonteerd. Naar links, naar rechts en naar achteruit. En die droegen allegaar de navigatielichten van het vliegtuig. Ieder van die 3 stangen had 1 lichtje. Ja. En dan hadden ze op het eind van dat spoorbaantje, daar hadden ze een heuvel gemaakt. En daar reed dat ding dan bij op. En dan kwam je van het oosten naar. Daar was ook een heuvel. En dan kwam je met de lichten op, kwam je dat uit. En dan waren je op het andere eind, aan de westkant. En dan reed je met een ijzeren hendel tegen een ijzeren blok aan tussen de rails. En dan vloepte het licht uit, de motor keerkoppelde. En hij reed in het donker weer naar het andere heuveltje toe. En daar knipte hij weer op. En dan ging je weer zo weer om. Ja. En dan kwam dus het ene vliegtuig naar het andere kwam omhoog. Ja. Dat was de bedoeling van het geheel. Ja. Maar het waren nog allerlei navigatielichtjes eromheen en zo. Ik neem aan dat vliegveld daar lag om de aandacht van het echte vliegveld in Leeuwarden te leiden. Daar mag je op rekenen, ja. Dat was de bedoeling. Kwam jou daar nou dichtbij in de buurt? Want je weet het heel gedetailleerd nog te vertellen. Kon je er zomaar bij komen? Jawel, dat waren vrij makkelijk te bereiken. Zien het lag nou wat op de noordelijkste helft van het gedeelte Zuidhoek tussen de Zuidhoekse Middelweg en het dorp. En daar liep dat spoorlijntje ook. En daar ben ik een aantal malen er wel geweest. Ja. Ja. Het vliegveld, Josan, het is een keer bombardeerd. Is het vaker bombardeerd? Het vliegveld? Ja, dat Schijnvliegveld? Nee, het Schijnvliegveld is niet bombardeerd. Nee. Dat is nooit bombardeerd. Er binnen wel bommen vallen in Vrouwbuurt, maar dat is bij een andere gelegenheid geweest. Ja. Het waren ook Engelse bommen. Komen we daar even over te praten straks nog bij die andere gelegenheid. Dan ging ik even naar Hoogland. Ja, je bent dus op een borkerij. Die stier aardig in het paard daar bij die vliegbasis. Die moest dus uitbreiden worden. Hij kreeg al verteld hoe rap dat ging. Mensen geweldig aan de gang weer om dat vliegveld belangrijk te maken. Je moest niet de borkerij. Ja, dat zeg ik even duidelijk zeer hopelijk. Het werd 22 januari 1942 en weer heel prachtig waar. Het werd daar van 11 steden tot. En ik ben net een berg te reden. Mijn vrouw de koer dacht de bed te reden. Haar orden waren in Marm en daar waren wij de medicijnen. En daar gingen wij een barkort morgen voor de huissluiting. En we kwamen, het was prachtig waar. We hebben rommelige jongens, maar denk maar de bus. Maar die donkere, die is erin, dat kon niet meer. En toen ben een slachter in Engeland, heb ik gesmet en dat weer geslacht. Wij zijn voor in Berry, had die bar dan ik slachten kan die man bezorgen wordt. Hij zei dat komt altijd kleer, maar hij zei er weer praat van wat je van de pleert zou. Nou, och, dat weer wel vaker zijn, maar dan waren je een beetje keil dat wij bellen worden. De buren aan de overkant, dat weer een broer en zuster, Johannes Span en Tetsi, die wenden daar en toen wij dat dan kennis maken dat wij dat jet gingen. Hij zei, kom dadelijk, maar het zit net zo best voor. Dus wij het gewoon zitten en we moesten maar een weekend uit het spul wijzen. Nou, dat weer we staan midden in de winter, schoren over heer, strieën, stal voor vee, dat weer een hele heen. Nou, en toen de burgemeester met Toresma, die kwam, we moesten uit de braam komen in samenkomst. Hij zei, ik zorg voor alles, voor onderdak, voor het vee en voor dit en voor dat. Maar dat al, het weer wel zo, elk van hemzelf en de buren, dat weer de plaats van Watten, daar is geen tijd bij. Daar ben ik door een dochter van Watten en zoon. En die zijn een hele grote vorm, kom maar buis.
Het vee wordt deels behast maar weer in verdere Blichterhuizen. Daar had een hele grote oude boerderij staan. En daar, die boet die was net broekt en die scoorde weer deels broekt. En dat is vee hennerekken op oren plakken op het vee. En wij zijn met de water erin komen in de kamer. En daar hebben we dan, maar 14 dagen winnen we uit de Preetswaai. De Preets heeft verkocht aan de firma Koopmans van Berkum. Ter bemiddeling van notaris Timmer van Sint-Anne. Hij werd echt verkocht? Die pleers werden verkocht? Ja, die Preets is verkocht. Want wij moesten zien of de waai kwam. Ja, en dat wie u Preets nog. En zij zeiden, hoe die hem door kan je niks schelen. Die Preets met de waai en hoe die hem door met hem zelf weten. Ja. En we gingen een bepaalde connectie met notaris Timmer van Sint-Anne. Dat mijn broer en ik erheen. En ik zei, ik kom bij je en we zullen zaken zo vlug mogelijk regelen, want het moest al die vlug. En toen hebben we een advertentie in de krant gewoon bij ingeschreven te koop, de boerderij enzovoort enzovoort. En dan weer de firma Koopmans, weer de heegste. En die hadden me afbrutsen en het materiaal had hij gebruikt in heel wat oren gebouwen die dan echt weer haveloos winnen en verbouwd worden moesten. En toen ben wij bij Watten introgen en de peertjes afbrutsen en het feestje hier en daar. Ja, en je kwam bij Watten in de BM tot na de oorlog. Hè? Dat het dan eind van de oorlog. Daar hebben we, ben we 14 dagen na het 12 van januari komen. En maar de bevrijding, de maaie 44, toen wat een reorganisatie kwam van het verhuurderij Watten. Ben zelf in de boeren, die boven naar de peert staan. De zoon kreeg oorplak en wij kregen oorplak. En dan ook in de arbeidswende binnen. En daar heb ik weer 3 gezeten. We hebben het een om de brutsen. Dat we in 1944, toen hebben we de wendbombardement gehad en mijn vrouw die weer in een verwachting en dat is gewoon net zo lang weer door die, dat we zo in de pan minder uit, ruut minder uit en toen hebben wij een schoof in de belt met de pastorie zitten. Dat weer toen net een dominee en we een heel groot blok van huis, dat had daar een fancy geweest en toen kwam die dominee echt in de tijd en toen ben ik 70 ruut maar als je blij maar rustig een heel grote kom boven, blijf je maar. Ja. Maar door de brandstof waar ik krap in en die kon de bon krijgen verbrand, maar ik geboren van het been. Maar daar niks is, daar vliegt de kar die serieus. Dat we zijn, we moeten misschien weer wijken, we zijn naar de peerst die weer in de water brengen, weer in de kamer komen. En dan hebben we door de laatste periode, hebben we daar tot de bevrijding nog teruggebracht. Ja, duidelijk. Haren, je komt toch even over bombardementen te praten, want er worden op dat Vleenveld nog alles bombardeerd. En dan zeg je over, ja, dan zie je een Fries op een vliegtuig, of mee als vliegtuig, en die hier opdracht om daar heel dit hinder te gaan. Er had een jong op jong, dat had ik nog even door, kwam er altijd één vliegmachine. Ik ging een pakhuis doen in de tijd, en dan liet ze dik en dan weet ik, jongens wel in ontwerp, en je had het klein maatje en zo. En dan heer ik me alle jongen aankomen. En dan gooi er een stekbedrijf, bom, gooi er op het vliegveld en hij vertrok weer. Dat had een heel wat woorden. Ja. Ja. En ik was stil ophouden vanzelf. En dat weer de afleiding van de oren vliegmachine. Hè? Ja. Ja. Want ze scheerden ook wel om, hè? Dat zou ik zeggen, hij kwam alleen, dan Ja, ben je alleen een doelwit ja, zelf. zeker, ja, zeker. Ja, maar hij kwam, nou, ik kan haar zeggen, heel zachtjes kwam hij eraan. En hij kwam vol speed weer voor. Ja, maar hij gooide zijn bom maar. Ja, hij gooide zijn bom maar en weg. En wegwezen. Ja. En misschien dat ze mij nog wat rijken hebben, dan ging hij wel wat herens jongen, hè? Ja. En je vermoeden weer dat dat een piloot die jou was? Ja, dat hij ze doet zijn. Ik heb familie op Jouweren. En dat weer dan Germ Zonderland. Ja. En die maar het Westra, maar dat weet ik wel, nee. Nee. Maar dat hij ze zijn. Ja, dan zit hij ook daar in de score en dan zul je dat ding weer aankomen. Ja, dan heer ik hem aankomen. Ja. Dat deed gewoon. Ja. Ja. En je zeggen echt dat hij die bom... Nee, dat zei ik, hè. Dat zei ik, hè. kon je Nee, dat zei ik. Dit bedonker, hè. Ja. Ja, hij kwam bedonker. En ik zei, hij gooide een steekpartij, fjouwer bom, daar en weg. Ja. Ja. Ja, je wie in de Protopediek, je hier een auto. Ja. Wie dat net levensgevaarlijk in die Ja, tijd? dat wie wel gevaarlijk, maar dat wist je niet. Nee, echt niet. Ja. Zo, ik ging door die auto en ik ging overal klanten. Ik ging in Bolt wat klanten, ik ging in de bomen en de gas, maar en overal wel. En ik ging een liedje benzinetafwijzing, hè. Ja. En ik geloof van de eerste 25 liter in de maanden, dat we net vol. Maar door later heb ik een gasinstallatie erop gaan, op flessen. Dat doe ik ook naar bewegen. En die bewuste bombardement bij Holland, toen ging ik voort, ik geloof van de bonen. Ja, daar wil ik straks even op praten, want ik wil eerst even met je praten over jouw tocht naar Nijbeldijk. En toen voelde er splinterbom op Ja, in Massum. Daar wil ik het eerst even over Ja, hebben. nog in Massum. Ik laadde wortels op naar Beeldziel. Ja. Daar heb ik wortels gekocht. En dan winnen we maar het werk dus. En
kwam een vliegmachine door en die draaide boven Marsum. En wij zeggen en we heren wel het wat gebeurde, maar dan weet je het fijne doet net. En dan draaiden ze maar een hele grote slag en dan kwam het weer door ons heen. Hè. Op naar Engeland daar. Maar doordat ik dan thuis kwam, toen wien er in Marsum een bom vallen. Hè. En dat was een splinterbom. Ja, die bom die voelen onder andere midden in de boornet ingevallen. En die maken net een gat, maar al hier uitvreden, de hele steen kon echt zien. Dat was een bom, dit vult weer met materiaal. Hè. In tegenstelling tot de bom in Beetgemolen en Beholen, dat was een luchtdrukbom. Die maakt een hele grote gaten. Hè. Maar die net, en toen ben je in Marsum en ik geloof voor 2 deren. Misschien weet Hoogland dat ook nog. Onder andere Margriet de Tjoek. Die deren. Die kwam nog, ja. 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 En Van Dijk zijn vrouw, die had een steek van de voet verlaan, hè? Jabbe van Dijk. Trot uit. Maar hij Ja. dat jongen? Nee, hij Nee, niet zo. Nee, precies. dat wie wel gebeurd dus, hè? Ja. Nee, dat had niet zo. Geloof me niet. Ja. Nee. Nee. Maar dat waren dus hele gemene bom, begreep ik. Hè. Die spetteren niet elkaar. Ja. Ja. Ja, die broeken er wel meer, hè? Dit is aflevering 8 van Net Verjitten. We praten over bombardementen en zaken die er min of meer annex mij binnen. We praten daarover met 3 mensen, Ruud Tadema, Siebe Hoogland en Gerrit Hager. Dan moet ik bij het verhaal van de heer Tadema nog even een lichte correctie maken. De persoon waar wij niet krijgen op praten, die net dokter Elzinga, maar dokter Elgersma. Dan hebben we daar even aan recht zetten. In 1942 waren er bombardementen in vooral buurt. Maar ja, daar waren jou ook bij dan, denk ik. Nou nee, dat is op een nacht gebeurd. Ik was er niet bij. Op een nacht is er een Engels vliegtuig geweest dat aanvallen worden door een straaljager van de vliegbasis.
En die had zijn bom vallen laten en boven het oosten van vrouw Beurt. En die binnen door vallen ongeveer werd de oude christelijke school vroeger stond. En er waren sloten geweest en die hadden ze dichtgegooid en precies zo bij de dieklaas, daar vielen ze. En er zaten een stuk of 3, 4 van die bomgaten in. En die huizen die waren helemaal beschadigd. De dakpan die leidden helemaal scheef. Er zaten een paar stukken 4 grote bomgaten in de grond, stond water in. En daar heb ik foto's van gemaakt en die heb ik dus op dit moment nog. Je hebt er toen al foto's gemaakt? Ja, ja. in oorlog al, ja. Ja. Maar dan kun je me voorstellen, als er nou die vliegtuigen overkwamen, Ja. wordt er dan op een of andere manier alarm gegeven? Nee. Helemaal niks? Nee, daar hoorden wij, ja, je moest de vliegtuigen horen, maar Ja, maar denk je wij dan, hadden geen luchtbescherming, sirene of zoiets. nee. Dat waren er niet. Denk je mooi dan oog dicht aan? Want er worden nog altijd vlogen. Ja, maar ik geloof niet dat de mensen dat zodanig ervaren hebben bij ons. Het waren vrij rustig. Er is nooit niet veel gebeurd in Vrouwbuurt wat bom betreft. Nee. Het is nog een keer gebeurd en dat waren, ik denk van in de zomer van 43. Dan kwamen die Vakkenwoels van de vliegbasis op en dan hadden ze een startbaan, die liep zo op naar het noordwesten. En die kwamen dan ook over het oosten van het dorp. En die gingen dan met luchtminen, die Vakkenwoels, met luchtminen naar Engeland toe. En die hadden ze onder aan het vliegtuig hangen. En die dingen waren al zwaar. En de wijndergoed die kon niet hijsen. Hè? En toen is er één geweest die had hem daar vallen laten. En nou, op het doorsteend er ook weer teugen over de christelijke school, de oude christelijke school, een paar 100 meter land. En ik denk dat er nog zo'n ding luidt, want daar hebben ze geprobeerd om die eruit te krijgen, maar dat lukte niet helemaal. Nee. En ik denk dat die er nog luidt. Die moet er nog liggen. Dat volgens mij wel, ja. Ja. Had er nou zei zo wat cool voor de neus weg. De valbom op de Oost-Indië in Vrouwbuurt en dan binnen huizen beschadigd. Ben daar niet slachtoffers bij gevallen? Nee. De mensen die in huis waren, die binnen niet getroffen. Dat is ook een klein wonder, niet? Ja, het is inderdaad een bijzondere gebeurtenis geweest. Want die bommen die vielen mooi bij de dieklaas, tussen de huizen en de dik. Vielen ze mooi in het verlengde van de dik. Vielen ze del. Ja. En er is niks met de mensen gebeurd, helemaal niet. Nee. Typisch. Ik zou zeggen want het waren vanzelf ook wel zware bommen. Nee, het waren niet zo zwaar. Ik denk dat het met 50 of 100 pond opgehouden is. Ja. Ja. Ben ik al zwieren, hoor. Ja, dat is ook zo, maar, Ja. maar het was niet zo dat die huizen in aan het tummelden of zo. Dat was het geval niet. Dat ik meer geluk geweest vanzelf. Ja. Dat weet je het, hè? Ja, zien en die bom die kwam in oude slotenlanden. Die gingen door het bovenste laag heen en ben smoord in het rek. Ja. Dat is er gebeurd. Ja, dat is meer en meer Dat een is geluk, meer denk een ik. geluk geweest, ja. Ja, precies. Maar er gebeurde wel meer. Dan buurde op mijn naam die het weg niet vallen bij Algraaf, weet je wel? Ja. Ja, die had er, ik denk dat ze hem er nooit wel helpen. Die had het gehad, ik ben gewoon achterover in de tuin. Ja, En dan ben ik blindgangers misschien ook. blindgangers, ja. Ja. Goed, wat een van de meest ingrijpende zaken was vanzelf is het bombardement op Dijksterhuizen West op 11 september 1944. Engelse vliegtuigen. Engelse vliegtuigen, Maar de bedoeling, denk ik, Hoogland, om het vliegveld te bombarderen. Maar ze vonden wat het betiet. Of te laten in mijn kwek werd ze De gaan. bedoeling, wij winnen ik al wat 2 kwart over meer krijgen met door Duitse longennaam, ik meen het vee. En die krijgen de thuis in de venne. En ja, het is een samenloop van omstandigheden. Ik heb kwart proberen, maar ik zie een arbeider. Nou, daar weer een moeilijkheid mooi. En ik zou dat hier bij me bij 43 is hij kom, 1943 kom, 1944 zou je zeggen, ja dan nog, joh, maar je net bedoeld, want je bent oor, zit ik in. We een hele geweldige goede verhouding, maar met je wachten, dat kan nooit beter. Maar er kwam moeilijkheid dat ik zou, joh, maar je net bedoeld. Hij zei, hij ging nooit voort. Nou, en toen het moeilijkheden hadden wij, ik hem opstaan met de deurbazer, omdat we net verder konden net. En die zei, hij gaat eruit, de Duitse me baat, maar wij dan liefst beetje zijn. Hij ging er net uit. Ik zei, nou, maar zelf weet ik hier al een oren hulp woon. Maar ik zei, shit, die riep me de auto hier voorbij en die komt hier net, weet ik wel. Hij bleef. Nou, ik zei, nou, maar zelf weten. En dan krijg je dus moeilijkheden. Ik ben net nog lid van het kerken, ik leeuw. En doe een keer, komt het bombardement en hij zei, de man zei mij, ik kom vanmiddag net, maar hij zei alles van orde wat, nou, dat weer hard van ruime wat. Hij kreeg een pak 3 en hij ben in een dubbele vent. En daar wil hij pak 3 achterlangs voor de bescherming. Nou, en de vent, die kei moest morgen worden, dat door Jalle Fjord. Ik moet zelf naar de kei te melken. En toen ga ik hem erop, maar die kei naar de kampje te brengen om daar te melken. En ik ben maar de orenman, wij
het stuk bouw daar onder de dik, want je rappelt voor dan einde voor dollar. En zo zeggen wij die vliegmachine dan in het zuiden onkomen, onderdrogen, een vliegverband geweldig te schieten. En uit angst misschien ben zij jijder opdraait. En wij kropen in de zuidkant achter Hegedik, goed, die heb in de wal. En die arbeider die zit op het kampje dat te melken. En dan krijgen we de moeilijkheid dat ze de mannen vertrokken was hier, toen hier misschien nog in het leven werd. Maar hoe het west, dat bleef ik even over. Maar die voeren die bommen, die voeren daar op dat kampje grijden, op het bouw, op de hoek van de dik. En ze verder nog. En doet dan de wind weer noordelijk. De wind die wordt net zo heel hard, maar doet het weer, dat wij in de dik lijn, dat weer naar donker de nacht, je ziet hem totaal zeggen, schrijven niks. En door weer de wind, die door die damp, het zuiden in de mast, en toen wij weer op de dik kwamen, dan weet ik het wel, een hele andere wereld. Dat je een hak op dat kampje, daar ging ik materiaal in. En dan weer de man, de melker, achterkropen. En toen was zijn vrouw, die vleerde dwars voor de bouw naar die pleeg dat wij naar binnen winnen. Rob, waar is dieren? En ik weet eerst die bij de man kwam en de andere morgen stierde erbij, maar ik keerde niks aan. En de man die was 6 weken gewoon, dat was nog net om schreeuwen. Maar ik vond hem daar. En toen is met de tjepke, maar die hier het longen, ik kon die grote dik, die jongen echt niet uit. Die jongens winnen vluggen, die winnen op het dik. En die waren daar trof en de tjepke waren op het longen trof. Dat hinde stierde daar onder de wijn, dat broekte dan te lichten. Dat reed echt deed. Nou, het weer een hele ravage. Dat het weer net hebben gedaan. En toen weer zo'n Bouwman, die was echt vlak bij u. Die zei, ik ben de dokter op Van Maasje, dat is dokter Kruisinga. En die komt er omgevliegen met de auto. En die zei, wat is hier te doen? Nou, zijn ze dood? Ja, maar zei, ik ben de arbeider van mij bij het hak. Nou, als je de dood, dan kunnen we niks meer doen, maar die nog gewoon te levend zijn. Maar er weer niks meer te hebben. Werkman van Maas, dat weer verloren. Uw burgemeester hier bij Rutte Dik nog een putje graven liggen. En er weer een van de longenman die wenste maar inkropen. En die kwam er weer uit. Het leek wel een reethoed, maar dat stuurt steeds van u. Dus hier naar zo'n toe, een neerbuisje ongeveer. En die weer al je verpulveren. Dat het stof hier over die man heen vloeien doet hij hem heen kwam. Het leek wel een reethoed. Maar het bombardement zodanig natuurlijk. Dat jongen om. En daar ben wij van in bewaarde bleun. En ik naar de meest prussen. Die arbeiders, die spittigen af, geen moeilijkheden, maar hij wordt net voort en hier de voortgang, hier misschien overgegaan, dat kan ik via net uitleggen voor Jan, maar dat ligt verschrikkelijk. En ja, dan komt er werkelijk echt weer het pleiten, wij bewaarden inwien, de wind de pan, zo dragen, de ruut meer de ruut, dat we voor het tijdelijk om november, en toen hebben wij nog een schofje belt met de pastorie, hebben we nog ongeveer werd gekregen voor kriegstijd. Toen ben we weer omgekomen. Maar dat was een hele moeilijke tijd, want ja, er kwam heel veel molken om je rabbels, om je eten. En dat kregen ze alle jaar voor gewone prijzen. Maar ja, doe ik nog een keer, daar bewaarden weer nog een van die jongens, weer nog een grote huishouding, die weer daar af en toe even onderdoet, volgens mij, maar ik weet het net zeker. En die woont in mijn wakker ha. En door een oorkant van dik weer op de rappel meten. En daar weer een zoon, wat wie de boer dat spul, dat winnen wij dus in. En die pakken die namen ze mooi. Ja, even waarom, naar dat bombardement, toch? Want je speelt hier een aantal curieuze zaken voor zelfs. Als die arbeider er net west weer, in jou daar waarschijnlijk zitten te maken. Ja, stel je voor dat hij net op die weer waarom west weer in jou zitten. Ja, wie dat kleer ik toch. Ja. Hij zei het net, maar het hing de wijnrieten daar los. En dan kwam maar de kei open. Dus mijn oren willen ik zo hen maar de kroren, maar de molkbeurten en amber. En ik zou zelf molken gaan. En ja, naar de meeste ik te zitten te melken. Precies, ja. En dat is net gebeurd. Hij molk en wij kropen. Die heb in de wal. Die hem hier verder niks? Net gewoond? Nou, we zitten onder het stof en onder het hier. En ja, precies. Die man die weer zakgeld had benauwd worden, die vleeg, geloof ik, had nooit in een fiets en die vleeg op de mast daar die richting uit. En de arbeider net, die hoorde die opdoen. Wij gaan rein en die oren weer verdoven. En ik hier de nekkelstof en hier is de officier er raar uit. Door dat geweldige zwarte stof. Ja. Maar we zijn er uitkomen. Stel je nou eens voor dat je nog wennen hier. Werd je nog wennen, werd je uit moesten van de Duitsers. Nou, die pleegt die kwam via de Wijbruggen op lijst van de Duitsers. En er waren er ook vrije werden, maar die pleegden worden bij 6 jaar Bruggen toe. In Hoekenstien, daar waren de Beermen, Kweekveld, Faber. En nog een, die ben er alle Wijbruggen. En er waren we zo'n werden moet je pleegden wij. En dan komt het nou weer even op een zeer punt, laten we samen zeggen. Ik hier misschien wel het longen geweest, maar mijn vrouw die ging misschien in die Huizingenbreun. En daar ben op dat huissteed ben ik zeker maar bom ben ervan. En dus hier heb je rappels. Nou, er weer niks meer van oor. Hier naar de meeste hier de vreselijk gang. Maar het is die pleegde er wij komen, 2 jaar later is het bombardement komen. En dat droog is zij behoorn en ik kijk. Ja, dat is duidelijk, ja. Ja, Hager, jouw herinnering zo aan dit bombardement, die ben echt nog heel levendig, denk ik. Je weer een paard, maar de auto, een van de weinigen die dus nog die auto hier.
Ja. Kun je ook vertellen hoe je zeg maar in aanraking kwam met dat bombardement en de gevolgen daarvan? Nou, ik kwam thuis, ik heb dus voor het West maar een vraag gehoord en van Maasemaal, bij de Engelmadiek waren ik opgekeerd op politie. Dat ze zeiden, je moet door Engeland, want het bombardementen was. Dat wist ik net, ik net heer. Nee. Nee, ik zie het erg bij alle bomen. En ja, dat wie wel wat, hè. En toen kwam Germ de Jong bij me, die wie doe, de burgemeester. Hè. Die is een nieuwe torensman, maar die door vanzelf moest verdwijnen. Ja, Germ de Jong weer een NSB. En dan Germ de Jong, daar de man bij het dorp, hè. Ja. En op zich een goede man, maar ja, een beetje verkeerd werden, hè. Maar enfin, die kwam bij mij, hij zei, nou die boer deerrekken, dat wie een van de zweep, dat bij hem deerrekken, bij de Tjepke uit de plan. Ja. Die man die kwam daar te praten over winterirappels en ja, daar komen die bom en ze rijden al ideeën, die boer rijk. En die boer die moest even naar alle scout aan, toen kwam bij mij en zei, dat maar stil uit doen. Ik zei, nou dat wokken, daar heb ik niet zin in. Want het weer leven is gevaarlijk. Ze skeerden alles van de dik op, dat moment in die tijd ook. Goederen, trein en alles wat besketten. Melkwijn. Nou, ik krijg 20 liter benzine en dat die de troostslag net. Maar ik krijg 20 liter benzine, die man met erheen. Nou, ik ga door een luxe auto. En daar een aanhang achter, een vierwielige wijn achter. En daar kwam die boer op en het tarre kleed doorheen en dat weer richting. Oh, dat is koud. Oh, dat is koud. Je hier net alleen nog, hè? Nee, de boeren, Klaas Jesse Dijkstra, die wie doet boeren, die er bij me voorin. Nou, we gingen de Ruiten gehoord, die hebben zo nou wat jaren, dan Ruud, hè. Tommy's dus. Ja. Nou, in Gouten, daar waren die, de nijlaar toen en net in Gouten. Ho, zegt Klaas, ik heer wat, dat wij er bij dat de duivel eruit. En we zagen beschutting aan het liedje Biemke dat niks holp meer. Nee, stelde niks maar voor. het weerloos alarm, dat weer niks. Nee. Dat werd in de auto en straks komen we op alle schouw en dan moesten we door de grijden met dat liek. Want dat spultje dat staat onder het kanaal, dat staat er nog. En die nieuwe bregen wie doe ik nog net. Hè, die oude bregen lagen nog. En daar komen we de oornet komen terug rijden. En dan moest dat liek nou op wat priemkes over een opveert gezet worden. En dus die vrouw aan de andere kant, maar het mensen nou het weer vreselijk. Verschrikkelijk. Ja. Meisjes ja, van de morgen zongen voor het jong wie ik zag. En je reed er weer en ik weet niet of je er wel in leidt, maar die verzegelen. No? En het is helemaal aan het hoeden. Want die BMD-rijk is, die arbeider hier ook wel te zien geweest, maar die had ik me gauw de kees tegen. No? Ja, Ach ja, het is paniek. Het is paniek, ja. Paniek, ja. Hij in openbare squallen ook, hij is stien. Ja, weet ik En, wel. weet ik wel. Daar heb ik die boer ook wel. Ja. Maar als die mensen wat bij hemelen was en bij bosken en in die bijst die geen was, ja, en dat hier van zijn vrouw, die dat vanzelf wel wat was. Een bed Roskier was. Ja. Ja. Dat is weer een rare loop. Daar wie ik nog wat bij, hè? Ja, een rare loop. Er staan de meesten hebben een heel groot bij we steken zo'n. En dan is het opmerkelijke, voor 2 jaar geleden, toen was er een boer van Oudschouw, die was 24 getrouwd, en wij hadden hier maar de caravan staan. Kan ik het dan vertellen? Ja, zeker. Nou. En dan zitten op de receptie, dat we in tropenfauna. En dan zit een mansje en we worden we praten, we wat schouwen, dat en dat. Ik zeg van je ook wat, oh ja, zeg ik van daar en daar. Nou zei hij een raar verhaal, maar hij weet je uit uitgebracht. Hij zei, man, wie een jood dat? Hij zei, de week zo aan hier. Ja. Ja. Hij zei, ik zou hem nou om komen terug te rijden met de auto. Hij zei, wie een jood dat? Ja, jee. Ja. Maar het is wel een raar idee, hè? Want dan ben je een gewone jerappelhandelaar Ja, en dan mag je ja. opeens dit soort dingen doen. Ja, maar ja, jongen, zo hij dat deed gewoon. En ja, dat wie ooit geen rederij, hè? Nee. Ja, hinderwaan. Ja, precies. Maar dan wie de 4, no? Dat weer te bot, hè? Ja. Nou, lekker je zei, de jong kwam bij mij en ja, ik kreeg weer even zien, ik had er echt niet zin in, hè? Dat kan je me Verslecht voorstellen. niet. Dat kan je me voorstellen. Ja. Maar ja, klaar, Jesse, nou, die hij ook wel Ja, kent. zeker. Hele Ja. vrede man. Ja, Oh, zo'n vrede kom man. maar pakken. Oh, Ja. ja. Maar goed, ik kan me iets voorstellen. Dan kom je daar aan en dan staan die vrouw maar die band daar Ja, aan de kant ja. van die. En dan maakt Joop zeggen van ja, Heel tragisch. maar hier is hij. Heel tragisch. Ja. Ja, ik heb niks aan. Nee, Daar. nee. Ik kon niks zeggen. Nee. Maar Klaas hier het wordt dus en ja, dat liep zo 2 priemkes naast me en die kisten zo dwaas op. Nou, en mij voorstellen staan die mensen, die vrouw met die mensen staan daar te wachten op Hyde. Ja. Hè? Oh, Ja. vreselijk hè. Ja. Oh, vreselijk man. Zo'n baan. Ja. Ja.
Er zijn meer rare dingen gebeurd, hè? Ja, zeker. Oh, hun. Bij 14 worden we. Dit is aflevering 8 van Net Verjeten. We praten hier over bombardementen. Wij doen dat in de studio met Ruud Tadema, Siebe Hoogland en Gerrit Hager. Maar, likas elke week hebben wij ook weer een aantal gewone burgers uit die tijd, gewone mensen, nou ook, vragen wat zij vinden en voelen van het onderwerp waar we hier over praten. Gewone burgers, met hun omdenken aan bombardementen. Als het dan weer donker was, dan hoorden we de zwermsvliegtuigen wel weer overkomen. Dat we zeiden, nou, daar gaan ze weer, hè. Ze gaan over naar Duitsland en er is ook wel eens hier of daar een deel komen. En helaas ook dat maar aan zelfs van niet dat hier bommen vallen binnen bij ons in de omtrek niet. Plaatselijk in een omgeving, nou, ik ken rust wat zeggen van niet. Gong Erik Vliemers zien? Dat wel, ze vertrokken die Engelsen, die kon je iedere avond horen die zich allemaal hier nou uiteraard hoog in de lucht naar Duitsland toe. Maar zeiden we praktisch nooit, ja, er is een delkom hier bij de mooie paal, zeker? En zo'n Engels vliegtuig. Maar die worden wel scoren, want je hoorde het waar alle leven in lawaai vanzelf. Je kent je, nou, als je dan weer over praktiseren, ken je dat maar kwalijk met voorstellen hoe dat mogelijk geweest is dat het hier geen mensenlevens meer kost heeft. Dikste huis nemen namen dik wel het allerergste west. En dat we in de kelder kroepen en zien een dikke moren steen werd het met us met het veiligste talieken. En dat we een van de ergste dingen. Maar al die benen uit die huis zaten en die mannen uit die huis zaten. Dat was gewoon een drama.
En dat viert ik nooit weer vanzelf. Hè? Dat viert ik nooit weer. En dat hoop ik nooit weer te beleven. En je hoop ik net dat je ooit je bent weer te beleven. Dat hoop je net weer. Net in Boksem, er zijn al een paar vliegtuigen gekomen. Er is een straaljager gekomen, zo goed ik weet, bij Oevering. En een oerhuis als Varhuizen Glazen is een bommenwerper Delval. En die bommen, daar ben ik nou een paar ontploft. En toen gingen wij wel alle ruiten eruit. Dat weet ik nog wel. Die laai op zonen van Javogakkes zijn wij dan, maar die laai net zo hele ver van ons af. Ongeveer een 800 meter in die buurt van ons huis. Daar ben we wel keil van worden, ja. Toen kwamen later die bombardementen. Nou, dan weer de luchtalarm. En nou, dan bij een hut in een huis. Nou, en dan de ruiten wat iepen en de dwaren iepen, want dat er bom voelen, dat weer zo'n luchtdruk in de ruiten aan, dan kon ze het zuid knappen, no? Dus dan moest je de boel wel weer wat iepen hebben. Nou, en dan gaan we plat op de grond lezen, achter de moeder, om verdekken. Want je wist nooit wat het spul kwam, no? Maar ja, en dat weer alleen net, maar dat weer door de Engelsen, Tommies nemen wij die. En dan zal je, dan komen de Tommies weer aan. Maar die jagers die daar op het vliegveld staan van de Duitsers, die gaan enkel omheen. En dan begonnen ze te schieten, dan weer soms van die hele vuurgevechten. No? Nou, daar moest je ook zo passen vanzelf. Hè? Ik werd nabij als de eerste keer door dat weer mijn famke, dat weer, nou, wij gingen zo'n lied famke in de bijna waren stieren voor het eerst boeten door, in het mooie waard. En toen hebben we dan net zo vol beleefd. En daar komen ze in en daar beginnen ze te schieten en te dwaan op naar zo'n vuurgevecht. Nou, ik weet net, ik ga nooit zeggen, die bijna weer in huis krijgen. Dat hoef je. Maar dat weet ik nog wel. En ja, dat weer niks en dat gaan altijd terug. Hè. Waren er wel eens wat rekken door die bombardementen? Ja, maar dat houden ze stil, hè. Dat houden de Duitsers stil, zeg maar zeggen. Bij u zie je net alleen maar het laatste bombardement. Doe je er wel spul wat. Maar nee, in Engeland net niet zozeer. Ze weer een gauw buis, maar ze weer een echt gauw hoe de zinnen. Samen wat herinnerings aan bombardementen, toch dingen die je in dat jaar ook in het verhaal neer weer vergeten, Hager, in Hoogland. Ja, je hebt het mooi maken. Ik denk, dat vergeet je nooit weer. Dat vergeet je nooit weer. Nee. Dat weet je wat er gebeurt, ja. Ja, oké. Dus je al voor je nachts, want we hebben de kleine, ja. Nachts we hebben de kleine naar de bed, dat we dachten, ze zijn weer tijd bij en ze zijn wel heen, maar door de massa, dat gongens en dat bromde verschrikkelijk. En nou, we zijn maar over, want je weet er niks van, maar ik werd er bij en dan hou de kleine aan me aan. Het moest dan weer er gauw uit. Maar gelukkig, hoe je doet, dat is 44, toen heeft een ravage geweest met 40. Ja, we waren alle onkels kon belangrijks komen, maar ja, je ziet in een hele situatie, door die kijken idee en we gingen 3 hinden, wat niet 3 hinden, dat we 6 hinden, dat we konden heel veel werk we zetten, eigen ploeging en dit en dat. Waar we hinden we vorderen, maar de meesten die bleven over van de buiten, moet jullie gaan. Ja. En nou, verder hebben wij werken al over het wanken en er waren een plat houtzegen in de scoren om bruin te houden en die soort dingen. En ja, wat de consumptie betreft, wij gingen dus ja, Malk en Jerabot en dan ook in Friesland kreeg die kop van de Nederland. Als er nooit mee was, had die ooit te min eten, had we misschien surrogaat eten, maar nooit had er zo'n eten erbij, die tjenstellen dat de steden. Ja, dat is duidelijk. Daarom lijn je maar de klingen aan de bed? Nee. Nee, hè? Nee. Dat is nooit gebeurd. Nee. Dat is dan denk ik het verschil van het een keer echt net maken en niet. Hè? Want je zou dus zeggen, er staan mensenlevens op spel. Je legt op scherp. Of wen je eraan? Nou, het is kennelijk zo geweest dat de aanloop naar het vliegveld toe meer over Betuwe-Molen en over Massemlaai dan vanuit de Noordenweg. Ja, dat klopt. Ja. En het was wel zo, als ze van het vliegveld opkwam met hun bombardements en jachtvliegtuigen, dan kwamen ze wel over de buurt bij het starten. Hè? Ja. Dan, als ze omhoog gingen.
Ja. Dat wel, maar misschien dat waren geen gevaarlijke momenten als zodanig. Nee, dat is duidelijk. Laat je me maar de kleren aan de bed halen? Nee. Nee? Nee. Die Wolt zou je weer op je horen. Juist. Want de Holland Sorry krijgt al een... dat geronk van die vliegtuigen ook. Daar gaan honderden tegelijk nou. Ja. En je heet van 14 lang en zo, nou, dan komen ze weer aan. En dat wint. Ja. Maar als je doet dat bombardement op Dijksterhuis en Westen, ja, dan win je leert en dan laat je gewoon, je luisteren in het bed. En doet dat bombardement dus op Sneeuwt de Jong, daar kwam je een beetje van om. Toen lag ik wekker, weer naar bed. En mijn oudste zoon, wie doet zo wat oorlier. En ik ging omgezet uit Amsterdam, werk bij huis. En wie kreeg vertrouwde ik het net. En op een gegeven moment gooide van die luchtballen uit, hè, van die, alle de lucht en eigenlijk zijn we maar eraan. Dat ik schorde die jongen wekker, die grote. En die kon ook moeilijk wekker krijgen, want met die handen zo. Ja. Dat waren die onder en het schene plein om lezen en we landen me krijgen en daar voelde de eerste bom. Dat wij dan nou het bos nog nemen, hè. Ja. Dat nou het spatterrein is, Ja. dat voelde de eerste. Dat kon natuurlijk zijn, want de wind boet het dorp, op een manier. Ja. Nou, maar 100 meter voelden we niet in, hè, dat we toch werkelijk, we gingen erom, ja, zo leek het. Benauwd meer, bang. Maar ja, dat door een minuut of 4 uur. En toen ben ik naar de bedgemollen gegaan. En doe het vreselijk, hè. Fuck maar, weet je wel. Keel, omschreeuwen wat je doet ongetroffen. Ja, dat kan ik omschreeuwen. Het winnen al hier al mensen, hè, doe al. En ja, elk raap wat, hè. Maar het komt hier op del, Fakama, Chimbensjes, die winnen de deer. En die waren bijna zacht, kan ik wel zeggen. Er was een schoolmeester die hier een babytje van oorlier, ik deed, die vonden ze ik. Maar Fakama als je een oude zoon kon je niet vinden. En door het lucht was, toen vonden hem zijn dorp om. Die wie maar zijn eigen leden kantje en zijn verre bed wel 100 meter door de loslaan. En het hele dorp, dat door de dokter Bam, al je heen en veer van die bergen in de tuin. Nou, dan ben je lieken al je bijna zacht en in het squallokaal gebracht, hè. Ja. En toen waren Johannes Leroy, die had maar de hinder en aan de auto uit een kisten. Ik weet niet wat Holland dat naar West, die hele kisten op. Ja, die moest niet uit komen. Ja. En wie mooi was, het was weer warm. Ja. Dan nemen wij hier niks in een koffie, dus ze tegen mij, hè, die werkte ik maar huis. Tegen zou ik zien mijn vrouw en was gewoon actief het koffie zet. En meteen toen die met de koffie kwam kreeg die liekkisten binnen. En die vrouw die komt erin, die wist dat net, wij daar in dat lokaal weer. En die schudt al die lieken daar alleen, steken en braggen. No. Dat die voort een hut voor de hek. Ze zei, behegen beleg. Maar klaar, Jesse, die heeft nog niet voor de boorden. Ja. Hurde kerel. Hij zei, hier die koffie, hier koffie drinken. Ja, die kon gewoon op de rand van een kist zitten, daar moet er koffie drinken. Dan was dan matadieren. Nou, nee, kan ik wel op mijn plak. Ja. Alles in rep en roeren. Ja. Ja. Je vreselijk vertaalstand. Ja. Nou, Renger van der Laan weer niks aan te zien. Die man die lag in bed met zijn vrouw. En de binnen wordt eens omteerd hoe de vrouw hen dit niks meer keert. En Van der Laan zelf kreeg een paar stekens tien of zo borst. Hij de borst wie in druk moest er niks van zien, hè. Net een skramp op de zegt. Zo. Ja. Nou, dan kwam Vaga maar binnen, want die man weer voort die nachts, nou die nachts naar thuis. En dat had er dus, dat zou wij maar eens hebben moeten zeggen. Ja. En die snijde morgens voor die man naar het lokaal binnen stappen. En dan lezen zijn fjouwerbandjes. En hij had net een woord zijn, hij was lieke wit als een krant, hè. En hij had er een steen zien en hij zei waarom draait. Man had ik niet gegoogeld, die kon het googelen. Dat was verdriet. Slim. Ja. Oh, zo slim. Ja. Ja. Nou, en toen waren die mensen al hier opbaren, hè, al hier in die kisten. En ja, die moesten ook weer verpleegd worden, hè. Nou, dan moest ik weer opdraven met de wijn. Ja. Ja. En die oude vrouw, die kwam hard met Germ Dijkstra. Die ik Ja, Germ Dijkstra. ja. Ze Germ Dijkstra een vrouw, sleep een bob, hè. Ja. En ze kwam met hem, sleep de ander. Ja. En dat huis ging in nog val. En ze kwam met hem daar. En Germ en vrouw zitten naar roos aan de ledekant. Ja. Het hele huisje zag in. Zak in elkaar. Ja, Ja. gewoon niet meer zagen. Ja. Die keer niks. Dat is mogelijk. Ja. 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 Maar Ja.
Ja. En dan ben je dus een wat ik vreemd al welke mensen daar dus wel aan wennen kind, maar als gewoon mensen, als je rappelhandelaar, dan kom je toch voor rare situaties. Ja, maar nou is het wel zo, dat went het went ontzettend hard. Echt waar. Ja, wie dat je de eerste show, wie nou het tweede doet, dat maatje, hè. En werkelijk, het went. Je zit er met niet, hè. Ja. En het moet gebeuren, hè. Ja, dat is wat wij in deze uitzendingen vaak jaren. Het moet gebeuren. Het moet gebeuren. Dat idee hij dus. Ja, je zit ervoor en ja, doe maar. Hè? Ja. Ja, het leven gewoon troon ook. Ja. De kei moet morgen mogelijk worden. Ja, en dat de is. zon moet bewerkt worden. Ja. En de oogst moet even zwaar worden. Ja. Ondanks dat het wel mooi gevaren weer. Je wil weer vaak scherp luchten en iedereen onrieën. Maar dat kon ik gelukkig, ja, dat moet ook wel werden. En de humor weer ook wel weer, ook wel hele mooie dingen. Ja. We gingen echt de plezier we waren niet voor arbeiders. En die ene, dat weer zo'n verklaard, die eerste dichter die het Hagerig neemt, die mocht stomme graag roken. En check weer de wol te blijven, maar dat blijft ze weer nog. En toen kreeg weer zijn boertje een thee drinken en wij doen er echt even bij. En hij zou een checkje draaien. Hij heeft nog wat papier zo in zijn hem. Ja, hij zei, ik ga nog scherpboek nooit erbij doen. Ja, dat blijft ze nu, maar als je checkjes van. Ja, dat hij dan weer. Hoe dat net meer broek? Nee, nou, Corrie de Holle denk ik. Ja. Nee, maar ik bedoel inderdaad, dan krijg je toch een stukje humor. Ja. Wat je nou in Wurg van de televisie sjoggen is een gigantisch stuk leed, bijvoorbeeld in het voormalige Joegoslavië. Ja. Hij had er iets van, nou, dat is heel hoog, hè. Dat is nou broedermoord, hè. Ja. Ja, het ben echt verschrikkelijk tafereel. Ja, maar kan je... Nou, die vliegmachine daar komt, echt verschrikkelijk. Ja, maar kan je voorstellen dat je dan onwillekeurig weer even ronddenken om wat je zelf op dat... Dat komt, maar toch net in die mate, dat je zegt. En toen meer de kans dat het gevaar van bommen kwam, van die bom, dat is bij u gevaar. Zeker, en dat werd meer gericht op Noord. Wij joggen op het onderwerp bombardementen nog even weer waarom in dichtvorm. We jeden eerst heel uit de vierde waai en diep geroft van vliegtuigenmotoren. Ringen, loeken, formages, lange sporen. Wolkeftige streken kwamen efternij. Heeg oer us hoon namen jagerwaai. Hoe zwier de honderden machinen kroon, al ongesjongend haar denderende koren, waarin een dedelijke dreiging lei. Ineen rattelt scherp en griem gesnauw van mitrailleursalvo's. Lienig als snoeken in vlugge vlechten liet ze jagers doeken. Dan droont de ierde, renkel je de ruten. Maar stadig dreeuwen sais zo'n parachuten als blanke vogels troch het jeppe blauw. Dit was aflevering 8 van Net4. We praten nu over bombardementen. En we dienen dat met Ruud Tadema, Siebe Hoogland en Gerrit Hager. Tegen dank dat je hem hier naar de studio kon wonen. Wat je vertellen dat de herhaling van dit programma net morgen is, maar op Tweede Kriesdag, dat is komende sneeuw dus. En net vanaf 9 uur, maar tussen 10 en 11. En dan nog even dit. Dit was de laatste aflevering van Net4 in 1992. Nijweek is 31 december en dan binnen we er net. De eerste aflevering van Net4 zal dus wezen op toons die 7 januari 1993. En we praten dan over de NSB. Wij wensen hem een hele noffelijke crisis nog en zelfs een goed uiteinde en een prachtig begin van 1993. Dit weer Net4 voor Joert tot 7 januari. Net4. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving, dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.